Vandaag in Wegmisbruikers waarschuwt deze bestuurder zijn tegenliggers voor de radarcontrole. Flitser heeft u gezien. Kan niet missen. Dan bent u zo vriendelijk dat u altijd maar iedereen goed met een groot licht en met het handje zo te doen. Nou ja, dat zijn allemaal bekenden die tegenkomen. Laten we daarop houden. Verliest deze chauffeur een paar hectoliter koeienpis. We zien wat eruit komt. En als je hier als motorrijder doorheen rijdt, dan heb je helm vol met koeienzeiken. Ja, en de rest ook. En dat bedoel ik, wat er allemaal uitkomt. Ja. En halen deze bondkraagjes het bloed onder de nagels van de politie vandaan. Op het moment dat wij hier staan, vind ik het prettig als je gewoon Nederlands praat. Praten wij ook. Gaan jullie met elkaar in een andere taal praten? Dan voel ik me beledigd. Want ik weet niet wat jullie hebben. Dat vind ik niet zo leuk. De Duitse autobaan is een van de weinige snelwegen ter wereld waar op ongeveer driekwart van het traject geen snelheidslimiet geldt. Het is voor onze oosterburen dan ook even wennen wanneer ze ons kikkerlandje bezoeken, want op het Nederlandse wegennet gelden helaas andere regels. Deze Duitse Audi-rijder komt daar op niet mis te verstaande wijze achter, want hij scheurt met ruim 200 km per uur langs het Limburgse Meerse op de Rijksweg A79. Surveillante Frans en Wesley worden ingehaald door de bestuurder van een Audi A4 met Duits kenteken die kennelijk denkt dat hij zich op de autobaan bevindt. Vol 57. Maar lopen we het nog? Oh ja. De meting loopt. En ondertussen loopt de snelheidsmeter op tot boven de 200. Uit. 202. Heel mooi. Ik heb me helemaal in blauw want ik heb Ja, moest even eroverheen. De Duitser krijgt een volgteken en Wesley spreekt hem aan op zijn snelheid. Hoi. Hallo. Spreken ze Hollandisch, Duits? Engels. Duits. Duits? Ja. Nou goed, machen wir's auf Deutsch. Genau. Mijn naam is van Verkehrsdienst. Ik hätte gerne Ihren Führerschein gesehen. Dankeschön, ja. Herr Knaumer. Herr Knaumer, der Grund war, wir ihn zur Seite stellen. Haben Sie eine Idee? Ja, weil ich gerade so schnell unterwegs war. Ja, gut. 202 Kilometer haben wir gemessen. Da geht eine Korrektion ab von 6, sind 176, sind 76 km/h zu schnell. Und das heißt, dass jetzt Ihren Führerschein eingezogen wird und dass Sie nicht mehr fahren dürfen. Okay. Das ist, was laufen geht jetzt. Okay, war mir nicht bewusst, dass es so schnell war, ganz ehrlich. Ja, gut. Okay. Kann ich auch nichts dafür, aber mein Kollege hat Videobilder davon gemacht. Darauf können Sie sehen, wie schnell Sie gefahren haben und dass wir ihn auch nicht gedrückt haben. Ja, würde ich gerne sehen. Ja, ist kein Thema. Okay. Dann nehme ich den nochmal dazu, das ist einfacher zu schreiben. Da kommen Sie. Wir fahren selber ungefähr 135 jetzt. Da kommen Sie schon vorbei. Da machen wir gleich eine Messung. Und hier fahren Sie noch nicht so schnell, aber Sie sehen jetzt, es wird immer schneller. Ja? Okay. Wir sitzen schon auf 480, noch mehr. Er drückt die jetzt weg. Jetzt macht er wieder eine neue Messung. Aber sie gehen noch immer schneller wie wir. Sie laufen über uns weg. Okay. Ja? Also sie haben noch schneller gefahren wie jetzt. Wir sitzen schon auf 200, 204, 206. Sehen Sie, sie laufen noch immer aus. Ja. Sie sind noch schneller. 210, 211. Ja? Da haben wir geglockt auf 202. Also ich war schnell, aber das war mir jetzt ganz ehrlich nicht bewusst. Ja, aber Sie können es jetzt sehen, ne? Ja, ja. Sie sahen auch, wir fuhren 2.11 und Sie fahren noch weg von uns. Was ist dann jetzt das Vorgehen? Mein Kollege wird das weiter auslegen. Ihr Führerschein wird eingenommen. Sie dürfen nicht mehr fahren. Das geht nach dem Staatsanwalt in Utrecht. Ja. Und der entscheidet, ob Sie ihn zurückbekommen oder nicht. Da können wir nichts drauf sagen. Sie bekommen diesen von mir mit, da steht auch drauf. Dass aber kann ich damit jetzt noch nach Maastricht fahren? Wieder? Nee, Sie dürfen gar nicht mehr fahren. Okay. Wenn Sie jetzt fahren, begehen Sie hier ein Verbrechen. Okay. Ja? Ja, gut. Dies ist noch kein Verbrechen, aber wenn Sie jetzt fahren, ist es ein Verbrechen. Okay. Also fahren können Sie nicht mehr und Sie sind nicht mehr versichert, weil Sie keinen Führerschein mehr haben. Und normalerweise, wie lange kriegt man den dann nicht wieder? Das liegt am, am Staatsanwalt. Ja, Sie haben ein Problem, dass es ein Ding nicht sicher ist. Ja? Mein Kollege wird Ihnen noch weiterhelfen. Ja? Das kriegen Sie auch noch von mir? Ja.
Also wie gesagt, innerhalb 10 Tagen kriegen sie eine Nachricht. Okay. Zu Hause geschickt, aber weil sie in die Ferien fahren, rufen sie mal an da und sagen sie mal Bescheid, was passiert ist. Und dann können die ihnen unbedingt sagen, was sie machen müssen. Gut. Alles klar. Haben Sie sonst noch Fragen? Nö. Keine Fragen? Dankeschön. Gut, nächstes Mal ein bisschen ruhig bitte. Ja, ja. Ist besser für die Monete. Ja, ja. Ja? Gut. Alles klar. Ja, alles klar. Maar deze Duitser heeft een groot probleem, want hij mag geen meter meer rijden. De officier van justitie zal verder over zijn lot beslissen. Van het zuiden klimmen we op naar de regio Gelderland Midden in Arnhem op de Amsterdamse weg. Surveillante Peter en Marcel zien hoe deze bestuurder de berm inrijdt. Zeg dan, in de pan. Waar is nog wat mee? Dat is misschien wel een goed plan. Marcel spreekt de bestuurder aan op zijn gevaarlijke manoeuvre. Ja, goedemiddag. Ja, goedemiddag. De jongen is de naam, verkeerspolitie. Ja. We rijden een stukje achter u en u ongeveer de berm induiken. Ik de berm induiken? Ja, en dan kunt u op het laatste moment nog corrigeren. Niet van bewust? Niet van bewust, nee. Nou, we zullen het even laten zien als u wil. Laten we de beelden even zien in de auto. Okay. Mag ik even uw rijbewijs, alsjeblieft? Ja. Als u even gaat zitten. Laat mijn collega de beelden even zien. Oké. Okay. En ik kan die misschien even laten zien wat het onwenselijke gedeelte ervan is. Onmenselijke? Het onwenselijke. Oh, okay. Nee, het onmenselijke. Nee, het is juist heel menselijk. Ja, ja. Allemaal mensen achter het sturen, hè? Volgens mij heb ik ook niet afgekregen of zo, hoor. Nee, het ging ook niet om uw snelheid. Op een gegeven moment zit u in één keer in de berm. Hier rijdt u? Ja. Kijk. Oh, dat. Zag u dat moment? Ja, ik heb het gezien. De bus gaat naar links. Ja, ja, ja. En dan, ik heb het gezien. Kijk. En dan gaat u... En dan zit u gewoon met twee wielen in het gras. Toen dacht ik van nou... Heb ik in het gras gezeten? In het gras, ja. Je moet toch gevoeld hebben als ik echt in het gras heb gezeten. Beeld, kijk. Ja, dat is net niet het gras, denk ik. Ja, dan wordt u gered door zeg maar dat de wielen redelijk breed zijn. Maar u rijdt zeg maar... Ja, maar ik heb het gras niet gevoeld. Nee, oké, maar u rijdt zeg maar met de wielen over het wit heen. Ja, oké, dat klopt. Ja, dat zie ik. Ja, dat zie ik. Ik kan je voorstellen als het... Als je gezeten hebt, dan had ik het wel gevoeld. Ze had u wel gewoon geweten. Maar als je dan ook in het gras rijdt en het is zoals nu... Is het even geregend? Ja, dan weet ik. Dan ben je zo weg. Ben je helemaal weg? Ja, dat klopt. Ja. Als wij zo'n manoeuvre zien, dan hebben we zoiets van of iemand is aan het bellen of iets anders aan het doen in de auto. Kaakje maar kaakje in de auto, dus ik bel het niet. Dus hands-free allemaal. Maar het geeft wel aan van waar ik je ook. Ik heb wel een blikje opengetrokken, maar of dat nou op dat moment was, dat weet ik niet. Dus waar je ook mee bezig bent in de auto, het blijft tricky. Hè? Het is alleen, ik ben alleen bezig geweest met een blikje opentrekken. En voor de rest heb ik ook dat elektronische bonnensysteem heb ik één klikje afgesloten en dat zit. Meer niet. Duidelijk, duidelijk. Nee, maar het is gewoon even om te laten zien van nou. Oké. Ik was er niet van bewust. Nee. Is duidelijk. Maar vandaar ook de beelden. Oké. Kun je toch even zeggen van... Ja? Ja. Oké. Ik zal de volgende keer beter opletten. Ja. Doe voorzichtig. Ja. Is goed. Was het? Oké. Wat mij betreft wel. Ja, daar laten we het bij. Ja, oké. Okay. Ja. Hé, hey, wel thuis. Ja. Of ga ik wel morgen op tv komen. Als je nog gewoon belooft dat u de aandacht bij het verkeer houdt, dan is het voor het allerbeste. Ja? Okay. Jo, bedankt. Een gewaarschuwd mens stelt voor twee en deze bestuurder is weer bij de les. En zijn gebeden zijn verhoord, want hij is bij deze op televisie. We gaan door naar de politie Midden-Nederland in Utrecht op de Proostwetering. Surveillante Patrick en Edwin zitten achter een Renault-bestuurder. Herhaling, bord 70. Ja. 106. Ik vind het genoeg. Kijk, dat is makkelijk. Klein kind naast hem. Ja, piek tegen 120 aan, denk ik. Piek tegen de 120 aan, ja. Op de teller? Op de teller, ja. Alle reden dan ook voor een staande houding. Goedemiddag. Camera ook nog. Ook nog. Van de schuurverkeerspolitie. Hoi. Uw rijkentenkwijs zou ik graag even zien. Ik heb alleen maar rijbewijs bij me. Gaat dus net gekeurd. Mijn papieren liggen nog in de garage. Op die manier. Je kunt het vakgarage bellen. Ik heb bewijs op mijn telefoon nog net 5 minuten. Want het is het 10 minuten geleden. Je kan het zien in mijn systeem. Hoor. Verder, dat is verder geen probleem. Hij is vorige week gekeurd. Op die manier. Ja? Zeg je? Ja, oh, dat kan. Hey, de reden dat u aan de kant staat, meneer. Ja, ik weet het. 160 gemiddeld op de Rijnse Rading. Ja, 70 is toegestaan, daar is 136 te hard. Gaat er een tekstje vanaf. Van 4 is van 32 te hard. Ik ga het een en ander even noteren. U hoeft niets te zeggen, maar van waar uw snelheid? Ja, haast is goed, hetzelfde goed. Moet die handen straks het school halen. Zoals ik al zei, 106 wordt 102, is 32 te hard. Dat betekent dat er ook geen bedrag bij het
bedragvakje staat. Officier gaat uw bedrag bepalen. Kijken we naar uw verkeersverleden. Ja. Of blijkt dat u vaker aan de kant gezet bent met forse hoogsnelheden, zal daar rekening mee gehouden gaan worden. Oké. Okay. Betekent ook dat u op scherp staat. Wordt u binnen een jaar nu gepakt met 50 te hard. Bent u rijbewijs voor 4 maanden kwijt. Oké. Okay. En de komende 2 jaar met 30 plus, zoals nu. Dan zal ook voor moeten komen en uw rijbewijs waarschijnlijk mee moeten nemen. Dat is goed. In ieder geval wens ik u prettig dag verder. Tot ziens. En toen had deze magazijnmedewerker nog een persoonlijke boodschap voor u, het Nederlandse publiek. De Renault-bestuurder mag weer verder en de hoogte van de boete wordt bepaald door de officier van justitie. Straks haalt deze maloot halsbrekende toeren uit. Ik ging op dak zitten. En toen zijn rondje gaan rijden. Ja, ben je wasneer. Straks haalt deze maloot halsbrekende toeren uit. Ik ging op dak zitten. En toen zijn rondje gaan rijden. Ja, ben je wasneer. Vrijwel iedere zaterdagavond verzamelt zich aan de rand van Groningen een groep liefhebbers van sportieve en gepimpte auto's. Deze meetings gaan vaak gepaard met overlast, omdat bestuurders korte sprints trekken, zogeheten burn-outs maken en soms ook tegen elkaar racen. Het roekeloze gedrag van de harde kern heeft al meer dan eens tot ernstige ongevallen geleid. Vandaar dat de politie hier stevig op inzet, zoals ze zien in Groningen op de Jeverweg. Wij staan hier op de Jeverweg in Groningen. Circumeten met een lasergun. De snelheid van het tegemoetkomende en afgaande verkeer. Hier wordt veelal in de avonduren en in het weekend worden meetings georganiseerd en met hoge snelheid gereden. Dus vandaar dat we hier gerichte controle opdraaien vanavond. Nou, eens kijken wat dit eruit. 85. Dat zit er goed. 142,8. Deze bestuurder heeft de twijfelachtige eer om het spits te mogen afbijten. Tjerk spreekt hem aan. Goedenavond. Goedenavond. Spitsstraat Verkeerspolitie. Hoi. Meneer, mag ik Rijnkind tegen wijze van u ten inzage zien? Goedemiddag. Wegmisbruikers? Nee hoor, politie. Kijk. Maar de cameraploeg wel, ja. Die is van wegmisbruikers. Meneer, wij hebben uw snelheid gemeten op de Jeverweg, nabij de Macro. En u reed daar 85 km per uur. U mag 50, dus dat is een overschrijding van 35 kilometer. Oké. Daarvoor krijgt u proces verbaal. Nou, ja? Dat is niet anders. Waarom rijdt u daar zo hard? Moet u daar iets over verklaren? Hoeft niet, mag wel. Nee, gewoon ben je optrekken en dan weer gas los. Oké, okay. Goed. We gaan het even ergens anders afhandelen. U mag zo even achter ons aanrijden. Dan gaan we naar de controleplek waar de collega's verder van mij overnemen. Is goed. Ja, u mag even achter ons aanrijden. Ja, prima. Oké. Okay. Ja, we hebben weer een snelheidsovertreder. Peugeot 206. Op de controleplaats wordt de overtreding verder afgehandeld. Ja, we zijn er iets gemeten. Ja, klopt. 85 km per uur. We gaan ook correctie vanaf. Dus 32 km per uur te hard. Ja, iets te veel, hè? Dat is iets te veel. We gaan even dat gegevens noteren. Ik doe het even op een plek waar het droog is. Ja, prima. Ik weet nog niet hoe hoog de boete gaat worden. Dat gaat de officier van justitie bepalen. Ja. Die gaat jou een voorstel doen. Goed, je hoeft geen antwoord te geven op de vragen die ik stel. Maar je weet dat je te hard gereden hebt. Ja, nou, ik heb eigenlijk niet op de kilometer gelet, maar ik trok al een beetje op en toen remde ik alweer. Nou, ja. Toen had ik het net al gezien, dus... Heb je mij de bon mee? Ja, dankjewel. Goed, je mag de motor even starten, ik wil wel even het geluid horen. En hoewel de motor behoorlijk sportief klinkt, wordt de maximale geluidslimiet niet overschreden. Ja, dat is wel beter. Nou, de kast heeft valt ook mee, hoor. Oké. Ja. Ik kan nog een snelle uitlaat, dus... Oké. Nou, doe voorzichtig. Wordt dit uitgezonden of niet? Nee, toch? Ja? Nou, nu niet. Maar... Nee, oké, dat geloof ik niet. Maar wegmisbruikers is er niet meer op, toch? Of wel? Of komt dat weer? Dat komt weer. Oh, nou, dan gaan we het weer zien. Goed. Hey, fijne dag nog. Ondertussen zijn de videosurveillanten de volgende overtreder op het spoor, want deze maloot zit boven op het dak van een Opel Corsa. Zo zout hebben de agenten het nog niet gegeten en deze stuntman kan dan ook een gepeperde rekening tegemoet zien. Dat is een bekeuring, hè, voor de drie zo. Ja? Ja. Hoeveel? Ja, dat ligt er wel op. Ik ga alleen maar uit, zou ik liever hem zitten. Nu zou ik hem erover, kom er ik bij terug. Ja? Jo. Moment. Deze reed met de passagier op dak. Hè? Deze reed met passagier op dak. Ja. De bestuurder krijgt een bekeuring voor 100 euro. Ja. En degene die op dak staat, krijgt ook een bekeuring voor 100 euro. Nee, dan krijg ik een briefje van thuis. Dat doen we dan niet weer.
dat doen, jongens. Ja? Ja. Duidelijk? Ja. Oké. Komt er verder nog wel of zo? Een curve vorm of zo? Nee, denk ik, ja, een curve in het paal zit misschien, maar daar heb je geen zin in, hè? Nee, gewoon niet doen. Stop bij wie, man. Jongen, jongens. Straks het ongeluk en er wordt alleen maar minder van. Oh, zet hem maar op, jongens, hè? Zet hem maar op. Bedankt, hè? Ja, de hulpleider bedankt, maar kijk even, hè? De stuntman ligt toe wat hem bezielde. Ron, zet hem maar bluff, ik heb dak, ik gewoon maar op het dak zitten. Nou, dat, iedereen er rondom zit en bluff. Dus, nou, toen ben ik nog gebluft, zeg, toen, dus ik ging op het dak zitten. Dus, en toen zijn we een rondje gereden. Ja, meer was het niet. Nee, meer was het niet. Maar voor hetzelfde geld kun je het niet meer navertellen, want dit gedrag is natuurlijk de goden verzoeken. Even verderop zijn twee gepimpte voertuigen staande gehouden en die behoren tot de doelgroep. Zou je ook even de motorkap los willen maken? Ja, weet je. Even kijken. Zet maar even op een handrem, dat is wel makkelijk. Ja, oké. Okay. Aardig volgebouwd. Zei u? De aardig volgebouwd. Ja, klopt. Ik ben nogal dol enthousiast bezig aan het rondje draaien. Ja, daar, ja, dat vind ja, je gek. Dom voor mezelf ook. Een hoop kabaal. Dat is ook niet goed voor je banden. We hebben hier overleg. Je rijbewijs wordt ingevorderd. Mijn rijbewijs is ingevorderd? Ja. Ja. Oké. Okay. Je mag niet meer rijden straks. Oké. Okay. Is er iemand anders in de auto die wel kan rijden? Nee. Oké. Okay. Dan moet je straks even bellen, moet je even vervoerregels hier weghalen. Ja. Ja? Oké. Okay. Dan even wat noteren. Dat is goed. Kom maar even bij mij in de auto zitten. We hebben de bestuurder van deze auto juist aan de kant gezet. Op het parkeerterrein was hij druk bezig achtjes te draaien, zoals dat heet. Plankengas, spinnende wielen. Nou, naast de bestuurder zaten er nog twee passagiers in de auto. Uiteindelijk heeft hij het parkeerterrein verlaten. We hebben hem op een stil stukje even aan de kant kunnen zetten. Overleg gepleegd en aangezien het rijgedrag toch wel wat gevaar opleverde, is besloten om zijn rijbewijs in te vorderen. Straks ziet u het vervolg van deze actie, maar eerst zakken we af naar het Drentse Uffelte op de N371. Surveillanten Niels en Martin zijn gekeerd voor een bestuurder die andere weggebruikers waarschuwde voor een radarcontrole. Je waarschuwt ook de echte idioten. En dat realiseren ze niet. En dan wel klaar als iemand te hard door een woonwijk rijdt en dan wordt er een keer gecontroleerd. Volgen? Ja. Ja. En goedendag, heer. Namens team de verkeerspolitie Drenthe. Hallo. We zitten aan de kant omdat u onnodig signalen geeft op uw tegenleggers. Oh? Ja. Okay. En waarom doet u dat? Waarom? Ja. Dat weet ik niet, zomaar. Ga dat zo, zomaar. Ja. We hebben het idee dat u een signaal geeft dat u naar tegenleggen, omdat er een radarauto staat de rest van de weg. Dat u daarom onnodig met uw groen licht. Ik had jullie hem niet gezien. Nee, daar kwamen u ook tegemoet. Heb je een rijbewijs ook bij u? Zeker. U mag hier bij ons voor en rechts plaatsnemen. Oh, meneer. Goedemiddag. Goedemiddag. Hey. Flitser heeft u gezien. Dat kan niet missen. Nou, ik wist het niet zeker dat het een flitser was. Nee? Nee? Dan bent u zo vriendelijk dat u altijd maar iedereen groet met een groot licht en met het handje zo te doen. Nou ja, dat zijn allemaal bekenden die ik tegenkwam. Dus, Laten we het daarop houden. Ik laat u de beelden even zien. Ik weet niet of het op deze duidelijk is. Ja, knipper. Waarom praat u zo snel? Ik zal hem eventjes. Nou ja, we kunnen een spelletje spelen. U liep naar iedere auto die u tegemoet kwam, liep u te knipperen. Dat was ook groot licht. Het is niet erg als u denkt van verdikken, er wordt geflitst en ik wil die anderen waarschuwen. Maar u pakt ook verdikken de grote asociale weggebruikers ermee. Waarvan u ook vindt dat ze hard door uw woonwijk rijden, door uw straat of door uw buurt of omgeving. Ja. Pakt u nu ook, hè? Nou, maar laat ze daar maar eens wat aan doen dan. Ja, maar dat gebeurt ook. Van de boel in de gaten houden. Gebeurt ook. Maar dit zijn wegen. Dat gebeurt haast niet. Nee, maar luister. We staan op punten en op wegen waarvan uit cijfers blijkt dat er veel te vaak te hard gereden wordt. Dat er en of veel ongelukken gebeuren. En dat komt allemaal bij elkaar. En daarom, aan de hand daarvan, worden die locaties bepaald waar we gaan staan. En het was niet één keer even een groot lichtje. Nee, het was de hele tijd. Tik, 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 tik. Volgende auto. Tik, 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 tik. En ook nog met die handen zo erbij. En nou, alleen met die handen zo doen die mensen. Nou ja, kan me een keer voorstellen. Maar dat groot licht, ja, dat is nergens voor nodig. Ik weet niet of het... Oké, okay, en waar moet ik betalen? Ik weet niet wat... 70 euro is de boete. Vind je dat zo... Ik hoop dat jullie een keer dan wat anders gaan doen. Ja? Ja, de woonerf eens een keer in de gaten houden. Want worden daar, ook gedaan. Maar daar vliegen ze wel zo hard. Weet u. In Meppel, de Heinzierstraat, wordt gestaan op de 30 zones. De Valeriaan wordt ook gestaan. Kijk maar in uw verschrijklaan, jongen. Er gebeurt nooit wat.
Ja, maar bedoel... vandaag komt er een klein kind onder de auto. Ja. Dat was hard gescheurd, echt waar. Op welk gedeelte? Nog wel verschrikkelijk laag. Nou, ik zal het eens meenemen. Doe er wat mee. Ja, mooi, ja, goed. Maar kijk, ook daarvoor staan we open, hè, voor dat soort dingetjes. Ja. Dus dat is helemaal niet erg. Ik geef u een hand. Ja. Werk ze. Ja, doe rustig aan om in Meppel te komen. Doe er wat mee wat ik verteld heb. Ja, u ook met wat ik verteld heb? Ja. Oké. Hey, dan kijk. De bekeuring voor het onnodig seinen met groot licht bedraagt €70. Koos, we zagen net een bestuurder die tegemoetkomende verkeer met lichtsignalen waarschuwde voor een radarcontrole. Volgens mij staat nergens in de wet dat dat verboden is. Ja, dat staat wel in de wet. De wet zegt dat je alleen signalen mag geven met een klakson of met het licht ter afwending van dreigend gevaar. En ja, naar mijn smaak is een radarcontrole geen dreigend gevaar. Maar mag ik iemand dan wel met handgebaren wijzen op een controle? Nee, je moet je handen gewoon in je stuur houden. En laat die man of die vrouw door schade en schande maar een keer wijs worden. Als ze een keer een bekeuring krijgen op die weg, dan rijden ze daar de volgende keer misschien ook rustiger als er geen controle is. Maar als mensen een controle zien, gaan ze gelijk op een rem trappen. En dat lijkt me ook weer gevaarlijk. Nou, kijk, dat zijn de verhalen die worden heel vaak gebruikt door mensen die een bekeuring hebben gekregen bij een flitspaal of bij een radarcontrole. Die zeggen van mensen gaan bovenop de rem staan, dat is levensgevaarlijk. Ik kan je vertellen dat er veel meer ongevallen zijn voorkomen door radarcontroles dan dat het ongeval heeft opgeleverd. Dan kondigt de politie regelmatig de locaties aan waar controles gehouden gaan worden. Maar dan staan ze toch gewoon voor Jan met de korte achternaam, omdat iedereen daar langzaam gaat rijden. Nou, de politie die kondigt een aantal controles aan, een aantal controles niet. Hè. Dus je zegt op die en die wegen wordt vandaag gecontroleerd, maar er zal ook op een aantal andere wegen gecontroleerd worden. Het is eigenlijk een beetje de bedoeling dat de mensen wat onzeker worden, dat er op een aantal plaatsen gecontroleerd wordt, maar ze weten niet precies waar. En daarvan is weer de bedoeling dat mensen zich gewoon aan de snelheid gaan houden, want daar gaat het om. Er zijn verschillende radiostations die luisteraars vragen om te bellen of te sms'en als ze een controle hebben gezien. Wat vind je daarvan? Ja, nou kijk, daar heb ik nou een beetje problemen mee, want er wordt eigenlijk een beetje een spelletje van gemaakt. De snelheidshandhaving is... spelletje. Nee, de snelheidshandhaving is er echt om ongevallen te voorkomen. En dan gaan ze mensen oproepen om door te geven waar de controle is. En dat is alleen maar om het spelletje te doen met de politie. Van wij weten heus waar jullie staan. En wij zullen dat wel publiek bekendmaken. Ik zou liever hebben dat de radio eens een keer oproept om tegen de mensen te zeggen, rijdt u vooral op alle wegen rust, dan is het beter voor de verkeersveiligheid. We rijden mee met de politie Midden-Nederland in Bilthoven op de Soestdijkseweg Zuid. Surveillant Jeroen en Edwin hebben twee dames op een Piaggio in de peiling en één van hen draagt geen valhelm. Edwin geeft het duo een stopteken. Stoppen! Hoi! Hoi! Zit op een scooter zonder helm? Ja, dat klopt. Ik krijg ook een bekeuring voor. Ja, dat klopt. Gaat de een ander even noteren, je mag even uitzetten als je wil. Ja. Je hoeft niks te zeggen, waarom geen helm? Goed. Omdat we snel hierheen wilden en eigenlijk hadden we er wel over nagedacht, maar... gehoopt dat we jullie niet tegen zouden komen. Dat snap ik. Ja. Altijd braaf met helm. Ja. Echt waar, altijd braaf met helm. Ja, we zijn net zien die ene keer. Waar moet je naartoe? Naar de Julianalaan. Niet zo heel ver gelukkig. Maar nee, niet zo ver. Is het niet zo ver gelopen gelukkig? Lopen, ja, had ik bedacht. Ja, sowieso. Anders krijg je nog één. Ja, nee. En zien we hier rijden, toeteren we een keer? Ja, nee. Komt de tweede thuis? Nee. Ga braaf lopen. €70. Voor het feit dat je geen idee bij je hebt. Ja. Krijg je een waarschuwing. Okay. Hebben we het gecontroleerd. Dat het er wel klopt waar je woont vandaag. Dankjewel. Neem het even mee volgende keer. Want ja. als we twijfelen. En ik denk van ik weet het niet zeker. Dan mag je met me mee. Oh. Naar het bureau. Dan moet iemand komen met jouw legitimatiewijs bij ons. Kijk. En dan ben je zo weer een uur verder. Zit jij niet op te wachten? Ja, zitten wij niet op te wachten? Want ik denk niet dat iemand... goed. In ieder daarom. Geval, ja. Dus neem het even mee de volgende keer. Ja, en ik heb net deze tas gepakt. Dus ik denk, even een klein tasje. Dat is makkelijk, hè. Helemaal goed. Hey, prettige dag. Dankjewel. Doei. Fijne avond. Doei. Hey, hoi. De reis mag met de benenwagen worden voortgezet. En de bekeuring voor de ontbrekende helm bedraagt €70. Straks verliest deze chauffeur een paar hectoliter koeienpis. We zien wat eruit komt. En als je hier als motorrijder doorheen rijdt, dan heb je helm vol met koeienzeiken. Ja, en de reis ook. En dat bedoel ik, wat er allemaal uitkomt. Ja. Straks halen deze bondkraagjes het bloed onder de nagels van de politie vandaan. Op het moment dat wij hier staan, vind ik het prettig als je gewoon Nederlands praat. Praten wij ook. Gaan jullie met elkaar in een andere taal praten? Dan voel ik me beledigd. Want ik weet niet wat jullie hebben. Vind ik niet zo leuk.
Als motorrijder moet je goed op je tellen passen, want een automobilist hoeft maar één papiertje uit zijn raam te gooien en het waait recht in je gezicht. Maar het kan nog veel erger, want zit je eenmaal achter dit veevervoer, dan komt de koeienzeik je met tientallen liters tegemoet. En dat betekent ook dat de Drentse surveillanten meteen naar de wasstraat mogen doorrijden, zoals ze zien bij Assen op de Rijksweg A28. Surveillanten Niels en Martin zien een vrachtwagenchauffeur die een deel van zijn lading verliest en een compleet slakkenspoor achter zich aantrekt. Bagger. Hier, komt dat hem of niet? Ja, oké, joh. Wat er precies uit de vrachtwagen komt, is niet duidelijk. Maar deze zaak heeft een luchtje. Ik heb nou eens afgelopen in die bocht. Ja. Er lekt nog steeds allemaal water. Ja. Kijk, komt hij alweer. Ja. Als je met de motor waar bij een mooie kiezer. Ik weet ook niet wat het is. Het zal wel niet glad zijn, maar ik had onze voorraad zo mooi schoongemaakt vanmorgen. Ja. Maar wat er is, geen in man zeker. Ja. Oh, ja, oude. Z1. En de bestuurder van deze passerende BMW Z1 krijgt de volle laag. Ach, dan wordt zo'n mooie gepoetste Z1. Wordt het helemaal. Om die rommelstreken. Hij heeft hem zo mooi gepoetst. Hier, komt hij weer. Als je heel wat opgaat, dan. Ja. Oh, hier gaat hij weer. Kijk, het giert er gewoon uit. Om het bij de term te houden. Ik wil niet eens weten wat het is als we die auto moeten wassen. Nee. Aangezien het hier om veevervoer gaat, hebben wij wel een donkerbruin vermoeden. Nou, chauffeur. Hey, goedemorgen. Ik zal eerst een hand geven. Ja. Niels Hoogma, hi, handhaving Drenthe. We rijden bij Assen, rijden wij achter u, bij Assen Zuid, net waar u de snelweg op gaat, zeg maar. Ja. Nou, daar lag de hele rijbaan bezaaid. Daar kon er echt mijn bakken uitzetten. En dat gaat de hele weg door. Ja, dat is, ja de hele weg. Hij kon wel een keer dik zitten, denk ik. Nou, net ook weer. We hebben de beelden van, die wil ik u graag even laten zien. Ja, nee. Ik wil u heel graag even uitnodigen bij ons. Dan kunt u in ieder geval even zien wat er gebeurt. Ja. Hier kun je gewoon goed zien, hoor. Hier loopt ja, dat is wel best. Die beesten die... Maar kom even bij ons kijken. Dan kun je in ieder geval zien wat dat... Als je daar als motorrijder rijdt, dan ben je niet blij. Kijk. Hier komen we achter u te rijden. Daar begint het spoor. Tenminste, wij komen net de snelweg afdraaien, dus. En het wordt alleen maar erger. Zie je dat? Ja. Hier achter. Naar beneden ben je. Dan lopen tussen voor en dan in één keer naar achter. Ja, natuurlijk. En dat zal. Maar kijk, hier gaat het over de hele rijbaan heen. Ja. Zie je dat? Ja, moet zien wat eruit komt. Was, dat wist ik ook niet. Hè? En als je hier als motorrijder doorheen rijdt, dan heb je helm vol met koeienzeiken. Ja, en de rest ook. En dat bedoel ik, wat er allemaal uitkomt. Ja. Dus dat is niet echt gezond, denk ik. Nee, daar hak ik ook niet in de gaten dat het zo erg was. Hè? Nou ja, kijk maar wat eruit komt. Het gaat eigenlijk de hele weg in meer en mindere mate. Dat is mooi kloot. Gaat dat door? Dat kan ik nou ook niet schoon doen. Nee, dat snap ik. Dat schiet niet op. Nee, maar zie je hoeveel er nog... Ja, we rijden ze eigenlijk. Ja, ik had er nog nooit problemen mee gehad. Mijn kant ben eigenlijk wel veel staan. Kijk, maar nou zie je het ook eens van de andere kant, hè? Ja. Kijk, want daarom zeg ik van, het is gewoon echt veel wat er gaat komen. Ja, dat is het toch. Nou, dit gaat zo de hele weg door. Duidelijk. Ja, vind ik toch wel leuk dat ik het gezien heb. Even. Ja, maar daar doen we het ook voor. Nee. Kijk, want ik kan wel wat roepen. Ja, nee, maar nu, ik geloof het ook wel. Maar nu zie je het nou, ook echt. Nou, dan is het toch... Dan is het anders, hè? En waar moet u nu naartoe dan? Naar de zaak in... Ja? Erfout. Oké, ja. In Valburg in de buurt. Ja, nou ja, goed. Ja, het is... Maar dat is even zeggen. Ja. Ja, maar dat kan niet zo. Nee. Nou, zijn we daarover eens. Ik kan u wel vragen om onze auto te gaan wassen, maar... Ja, nou ja. Dat... Ja, ik weet niet wat mee. Nee, daar was ik al bang voor. Nee, nou ja, goed. Nee, dat geeft niks. Ik bedoel, daar is een auto voor. Ja. Maar ja, zorg dat de pool voor elkaar komt. Ja, een auto gaat er nog, maar een motorrijder van je zegt. Ja, nou precies. Dat is niet prettig. Als je al eens een keer het schermpje omhoog hebben, ja. Toevallig. Ja. Ja, dan gaat hij wel doorgerezen. Dat bedoel ik. Nou, hey, goede reis. Ja. Oké, werkzaam. Aangezien er geen direct gevaar voor gladheid bestaat, mag de chauffeur zijn weg vervolgen. Maar de bestuurders die achter hem rijden, kunnen meteen door naar de wasstraat. Van deze beestenboel gaan we terug naar de verkeerscontrole in Groningen op de Jeverweg. Op de controleplaats is een bestuurder staande gehouden die even daarvoor als een idioot tekeer ging op de openbare weg. Klaas spreekt hem aan. Legitimeren? Oh ja, man. Zuid de verkeerspolitie, het is wat, hè? Ja, mooi. Ja. Wel. Nou, we hadden je net al even aangesproken. Ja. En de reden waarom je aan de kant zetten. Ja. Optrekken, spinnende wielen, eerste versnelling, tweede versnelling. Ja, dat is een snelling. Dat is van mijn broertje. Oh, maar ja, goed. De koppeling en gaspedaal is allemaal hetzelfde. Nou, ja? Ligt er dan. Daarnaast zijn er blauwe verlichting in de koplampen zitten. Ja, dat is er niet. Is ook niet toegestaan.
Dus daar krijg je bekeuring voor. Nou, mijn collega is vast leven aan het uitschrijven. Ja, kun je de verlichting uitschakelen? Nee, niet. Nee? Zou je ze aan willen doen? Even kijken of je daar iets aan kan veranderen. Kun je lampjes eruit halen of stekkertje eraf? Ja, maar ik krijg een natte bekeuring. Ja, maar dat zegt niet als je een bekeuring krijgt dat je er mee mag blijven rondrijden. Weet je broertje dat je zo met de auto rijdt? Ja, hij heeft hem zelf meegegeven. Ja? Ja, ja, ja. Oh, dat vindt hij goed? Ja. Oké. Okay. Nou, zullen we even zien hoe ver de collega is. Ja. Het lawaai is €180. Ja hoor. Ja? Komt nog €6 bij de administratie komen. Uiteraard. Je krijgt een brief van het CIB hoe je het kunt betalen. En voor de blauwe verlichting is €100. Oh, een dokter. Ja, dokter. Ja, een dokter. En dan ben je normaal rijden, hè? Dan gebeurt zoiets niet. Nee, klopt. Nou, dan ligt niet in de auto, ligt in de rechtervoet, in de linkervoet. Ja, die wil me wel eens. En dat kapitaal naast je zit, man, doe je normaal. Ja, dat is het duurste van alles. Dat bedoel ik. Voorzichtig aan. Ja. Tot ziens. Hartstikke mooi. Voorzichtig aan. Maar dan wordt het uitgezonden. Dit? Ja. Oh, ik denk het niet. Nee? Nou, wij denken van wel en deze bestuurder is al met al €280 lichter. En hij is niet de enige die met zijn verlichting heeft zitten klooien, want deze bestuurder heeft een compleet lichtorgel onder zijn chassis gemonteerd. Jan Kermans, meneer bestuurder van het voertuig. Mijn collega's hebben net geconstateerd dat u... Ja, ik had neonverlichting, ja. Stil stond bij mijn werk. Mag ik het even zien, want dat wil het waarschijnlijk nu ook weer aan. Ja. Mag de auto wel even sowieso even... Ik hoef daar niet. Je was er al voor je werk? Ja, nee, ik werk daar zelf. Ik stond op het terrein van mijn werk. Oké. Okay. Oh ja. Ja, dat is niet toe... Heb je ook aan de binnenkant een controlepaneel in de auto zitten? De afstandsbediening. Er zit geen controlepaneel bij? Ja, controlepaneel in de auto, anders werkt het niet. Nee, mag ik even zien? Ja. Ik heb er ook net onder. Hoor. Goed. Ik zie mijn werk, hè? Wat voor werk doe je? Oh, daar, ja, zo'n kastje. Met een macro. Goed. Het kastje, we gaan het verwijderen, maar dat mag ik niet zelf gaan doen. En de verlichting wordt in beslag genomen. Omdat het niet is toegestaan om op te monteren op een personenauto. Ja, dus show gebruik dat klopt, maar je mag er dus niet mee rondrijden. Nee, ik reed er ook niet mee, ik stond stil. Je mag er überhaupt niet, als het gemonteerd is, ja, mag je er, mag, ja, en aangesloten mag je er dus niet meer rijden op de openbare weg. Dat heb je wel gedaan. En dat is dus niet toegestaan. Dus daar krijg je procesverbaal voor en de verlichting wordt in beslag genomen. Goed, dus wat jij al zei tegen mij van, je hebt dat de vorige week ondergezet? Ja, voor Automax. Papier ligt daarvoor. Automax. Dat is afgelopen weekend dus er geweest. Afgelopen weekend, dus zit er net Automax, een week onder. Ja. Oké. Okay. Daar heb je het gekocht? Ja, via mijn werk, hè? Ja, via je werk. Dus ik heb voor Automax erop gezet, die vrijdag. Oké. Okay. Ik ben erheen gegaan. Wat ik net al tegen u zei, de verlichting wordt in beslag genomen. Dat is heel moeilijk demonteren, zoals je zelf al zegt. Dat is gewoon kut. Dat betekent dat jij wordt aangewezen als houder van dit in beslag genomen voorwerp. Maar jij moet dat wel inleveren. Dat doe je er niet, maak je strafbaar. Die kast die kan er eenvoudig af. Dat kastje, het regelkastje, die neem ik vast van jou. Ja, volgens mij zit Volgens mij zit er gewoon met een stekkertje aan dat kastje. Plus en min niet, dat kun je zo zien. Die loopt helemaal naar achteren. Dat kun je zo laten zien. En daarna nemen we even contact met je op. Want je moet even, ik zal even mijn gegevens aan jou doorgeven. En wanneer die buizen komt inleveren. Ja? De boete op €100. Plus natuurlijk de inbeslagname van spul. Dat spul is al 2500. Alsjeblieft. Ja, nee, ik kan je maar één ding. Als je het voor de show wil gebruiken, dan moet je het onder een auto zetten die je op een autotrailer vervoert. Dan mag je niet meer op de openbare weg komen. Je ziet het verder niet als het uit is. Maar het mag dus niet. Snel wel. Ja? De bekeuring voor de neonverlichting bedraagt €100. Met de bestuurder is afgesproken door de verbalisant dat binnen hij een week de tijd heeft om de verlichting en de control unit onder de auto zelf netjes vandaan te halen en deze in te leveren. De verlichting en de unit is al formeel in beslag genomen. Dus hij mag het zelf even doen. Hij is als bewaarder aangesteld. Zou hij dat niet doen, dan maakt hij zich schuldig aan verduistering van een in beslag genomen goed. Maar goed, de verwachting is dat deze jongens het daar wel aan zal houden en binnen een week de spullen zal inleveren bij de collega in het bureau in Groningen. Koos, we zagen net hoe de politie van Groningen en Friesland bestuurders van gepimpte voertuigen controleren. Veroorzaken die jongens nou werkelijk zoveel overlast? Ja, die jongens die komen op zaterdagavond bij elkaar onder het viaduct aan de Beneluxweg in Groningen. En daar worden sprints getrokken, daar worden burn-outs gemaakt. Uiteraard dikke uitlaten.
optrekkende auto's, gierende banden en dan nog 2 keer 100 watt erbij. Dus dat veroorzaakt heel veel overlast. Ik kan me best voorstellen dat het hinderlijk is, maar het heeft toch niet echt veel te maken met verkeersveiligheid, lijkt mij. Of zit je ernaast? Nee, daar zit je echt naast. Want behalve die burn-outs en die korte sprintjes gaan ze ook om dat parkeerterrein heen racen. Nou, dat soort evenementen trekt natuurlijk altijd publiek aan. En wat zie je dan? Dan gebeuren dat er ongevallen, slaan auto's over de kop. Dus de politie die controleert daar heel streng en pakt het stevig aan. En hoe pakken ze dat dan aan? Nou, de politie Friesland en de politie Groningen, die hebben hier een samenwerkingsverband. Die surveilleren daar met de videoauto's. Maar ze houden ook lasergun-controles, dus op snelheid. En de voertuigen worden dan naar een parkeerterrein gebracht, waar ze de bekeuring krijgen, maar ook nog direct gecontroleerd worden op de technische staat van de auto. Dus of die aan de technische eisen voldoet. Nou viel die actie van vanavond door het slechte weer enigszins tegen, maar ik zag wel een dwaas op het dak van een auto zitten. Dat lijkt niet echt de bedoeling. Nee, dit is natuurlijk levensgevaarlijk. En dan zie je echt dat roekeloze gedrag. En als je daar als politie niet op inspringt, dan zit er nu 1 op het dak en de volgende auto zitten er 3 op het dak van die auto. Levensgevaarlijk allemaal. We zagen ook een hobbyist die een heleboel verlichting onder zijn auto had gemonteerd. Wat zegt de wet daarover? Nou, dat mag absoluut niet, want we zitten natuurlijk niet op de kermis, we zitten op de openbare weg. En een voertuig wat op de openbare weg is, die moet aan de wettelijke eisen voldoen. Daar mag je geen andere verlichting opbouwen dan is toegestaan. Dus het is op zich al strafbaar als het aanstaat, maar het mag ook zelf niet onder de auto zitten. Dus het mag niet branden en het mag er niet op aanwezig zijn. Bij sommige gelegenheden kun je maar beter niet te laat komen en de verjaardag van je vrouw valt daar ook zeker onder. Deze Peugeot-rijder zit duidelijk op het vinkentouw, want terwijl thuis de Polonaise al is ingezet, moet hij nog even snel een bosje bloemen voor zijn EGA zien te scoren. En dan helpt het natuurlijk niet als je door de Brabantse surveillanten wordt staande gehouden, zoals we zien bij Bladel op de Westerbeerse dijk. Surveillanten Jos en Ger zitten achter de bestuurder van een gehaaste Peugeot 207. 2,5 paalt. Ik heb even klaar, Jos. 104. En dat is op een weg waar 60 is toegestaan. Goedemiddag. Jacobs, politie Brabant Zuidoost. Hallo. U weet hoe laat het is, denk ik. Hè? Ja, niet in de tijd, heb ik niet, vind ik niet belangrijk. Maar zou je de auto even af willen zetten? Een rijbewijs eventjes meenemen. En dan kan u even kijken waarom dat u aan de kant moet. Ja, ik weet het al. Goedemiddag. Goedemiddag. Hoi. Je mag hem ook feliciteren, want zijn vrouw is vandaag jarig. Ja, dat reek zwaar. Het is geen excuus, maar... Ik moet een bloemen gaan kopen. Ja, eigenlijk ook nog. Hadden we vanmorgen moeten doen? Ja, vanmorgen had ik hem 7 uur ook al weg. Ja, maar toen was ik nog niet wakker. Jawel, maar ja, dat aan de winkel staan je ook. Nee, dat is waar. Dit is onze gereden snelheid. Mm-hmm. Ja, ik weet gewoon dat ik daar gereden heb, meer. Hier loopt die snelheidsmeting. Ja, ja. Dan komen we uit, dan hebben we over 862 meter. Welke tijd, Jos? Stel je 29,69 seconden gedaan. Dan komt eruit op een gemiddelde snelheid van 104 34, km. 34, ja. Wat mag ik opschrijven als verklaring? Je hoeft niks te verklaren, maar waarom de snelheid? Mijn vrouw was jarig, hè? Ja, ik wou gewoon snel naar huis. Er staat geen bedrag op. Oh, ik denk, dat weet ik me nou wel te vertellen. Nee, dat weet ik niet te vertellen. Daar gaat een officier uit vlooien. Maar wat denk jij? Dat weet ik niet. Geen dat ligt er al aan hoeveel keren dat je bij ons in de boeken staat. En als dat een nul loop is, dan zegt hij natuurlijk van laat die meneer maar eens deze kant niet komen. En als dat niet zo is, dat je niks op het lijstje hebt staan, dan... Volgens mij is het heel lang geleden. Ja? Ja. Ja, maar het is toch sowieso een fix bedrag, hoor. Maar ik durf dat niet te zeggen, want ja, dat maakt niet uit. 100 euro? Nou, daar reken ik even maar op, hè. Daar zal het, dat ongeveer zijn. Dat weet ik wat ik ga doen, hè. Ja. Hoeveel dag nog kunnen besteden aan de verjaardag? Niet veel, denk ik. Oké. Ja, ik kan er niet aan, maar laat je maar even. Ja, nee. Fijne avond verder. Ja. En gauw door naar de verjaardag van je vrouw. De officier van justitie bepaalt de hoogte van de boete. Van Brabant gaan we naar het centrum van Utrecht op de Blauwkapelseweg. Surveillanten Patrick en Willem zien een jonge Audi-rijder die handheld zit te bellen achter het stuur. Hij heeft hem nu niet meer, maar net zat hij absoluut te bellen. En daar komt nog eens bij dat deze jongeman geen autogordel draagt. De bestuurder krijgt een stopteken en Willem spreekt hem aan. Hallo, de reden dat je aan de kant staat is dat je net met de telefoon in je hand zat. En je draagt de gordel niet. Ja. Dus daar krijg je een bekeuring voor. Voor allebei. Ook voor de gordel, ja. Die moet gewoon gedragen worden.
Ik ben voor de gelegenheid weg. Wat zeg je? Nee, je rijdt niet net weg. Ja, ik kom vandaan, maar... Ja. Mag ik even de telefoon zien die je vasthouden? Ja, mag ik hem even zien? Het is een BlackBerry? Ja, oké. Okay. Kom zo bij terug. Je mag nog een verklaring afleggen over... Wil ik niet. Nee? Nee. Oké. Okay. Ik wil graag je Dries nemen. Dat wil ik. Die krijg je zo. Goed zo. Lelijke schade. Ik ben in Irak geweest. Echt? Ja, echt. Zonde, man. Ja, man. Of ben je ergens tegenaan gereden toen je achteruit reed? Ik maak u niks aan. Dat is maar een vraag, hè. Ik geef maar een antwoord. Prima. Precies. Ik moet wel even zorgen dat dit goed vast komt te zitten. Dat daar zorg ik wel zo voor, hè. Mooi zo. Kijk, die zijn weer echt blij, hoor. Ze hebben weer een bonnetje te pakken. Nou, hartstikke blij. Als ik het werk niet leuk vond, had ik het niet gedaan. Jullie hebben iets niet gezien wat... Schat. Wat, dat je gordel niet om had? Ik weet niet waar je het over hebt. Oh, ja, nou, dat... Ik weet niet, had je gordel om? Je had hem om. Maar je hebt hem gezien. Echt? Ja, okay. En niet filmen. Dat vind ik heel boos. Ja, maar ik heb het je net uitgelegd wat ze aan het filmen zijn. Dus... Dat gok ik niet dat ik zo naar jou deelt. Wacht maar even. Dat ook niet. Je stelt toch steeds vragen? Daar geef ik alleen een antwoord op. Dus ik mag je nu ook filmen? Kan dat? Ja, dat mag. Nou, dus ik mag je nu filmen? Ja, mag maar gewoon filmen. Echt? Als jij dat leuk vindt, mag je mij gewoon filmen. Ik vind het niet leuk, hoor. Pak er goed op. Heel goed. Goed zo, hartstikke fijn. Mooi, man. Gaan we het wel terugzien op YouTube, of niet? Hey jongens. Hey. Luister eens. Als wij bij jullie staan, hè. Jullie kunnen heel goed Nederlands praten. Praat dan ook. Nee. Ik ga je nu uitleggen hoe het werkt. Op het moment dat wij hier staan, vind ik het prettig als je gewoon Nederlands praat. Praten wij ook. Gaan jullie met elkaar in een andere taal praten? Dan voel ik me beledigd. Want ik weet niet wat jullie hebben. Dat vind ik niet zo leuk. Dus niet te beledigd voor het moment. Nee, want ik weet totaal niet wat je zegt. Dan maak ik nu over u duidelijk in het Nederlands. Dus als ik daar al beledigd word. Ik beledig u niet. Ik heb het helemaal niet over u. Nou, dan is het. Het komt niet in mijn gesprek voor. Maar laten we dan... Als ik Marokkaans spreek, dan doe ik dat. Nee, laten we ervoor zorgen dat wij gewoon normaal met elkaar kunnen blijven praten. Mag ik uitspreken of niet? Ja, er is tot nu nog geen wetregeling dat je verplicht bent om Nederlands te spreken in de openbare waar dan ook. Ja? Dus kunt u mij niet gaan vertellen of gaan verplicht dat ik in mijn eigen taal. Want als een Engelse man hier kan, dan zou je hem ook niet vertellen van dat hij Nederlands moet praten. Klopt dat of niet? Dat nou, okay. Hebben wij toevallig net gedaan. Prima. Maar weet je bepalen wat ik hier ga praten, spreek ook. Als je dan beneden voelt, betekent dat je in het verleden vaak dat werd geïmporteerd. Kijk eens, hier is je rijbewijs. Dankjewel. Lees er zuinig op, alsjeblieft. Dankjewel, tuurlijk. Ik heel vaak tegen ons. Dit is voor het bellen, €180 en €6 administratiekosten. Ja, toen ik klein was. Hoe klein man. Deze is voor de gordel, dus €100 plus €6 administratiekosten. Ja? Sorry? €100 voor de gordel, plus €6 administratiekosten. Maar is dat 180? Ja, dat is voor het bellen. Voor het bellen, €100 voor de gordel. En €100 voor de gordel. Wij zijn klaar, hè? Ja, wij zijn klaar. Ik wil nog graag het dat staat erop, op de bon. Maar ik wil het voor nu. Waarom op de bon? Kom maar, schrijf ik het erop. Laat hem even zien. Je hebt een mooie pen, maar die hebben wij ook. Echt? Ja. Goed zo, we hebben toch wat gemeen. Ik het lezen. Ja, een okay. Beetje groep 4, groep 5, maar ik ben blij dat jullie nog denk, een beetje uitprinten. Dan is het een beetje leesbaar. 1184. Ja, oké, okay, dankjewel. Nou, hey, heren, fijne dag verder. Goeie reis verder. Is goed, meneer. Ja? Yes, tot ziens. Oké, okay, doei, hè. Deze heren doen alles om het bloed onder de nagels van de politie te halen en met hun omgangsvormen zullen ze het vast heel ver schoppen. De bekeuringen bedragen opgeteld €280.